Guffens en ik ga naar school in Tervuren, naar het Koninklijk Atheneum Tervuren en ik ben op dit moment 15 jaar oud. Ik ben begonnen met breakdance omdat er een vriend van mij, dat was mijn beste vriend, die ging van school veranderen en hij zei tegen mij, ja, ik ga beginnen met breakdancelessen. En ik dacht van oké, om dan nog in contact met hem te blijven, ga ik dat ook doen. Ik zal wel zien of ik dat dan daarna tof vind of niet. En na 2 jaar is hij weggegaan, maar ik vond dat zo tof ineens. Ik keek elke week uit naar de woensdag dat ik kon gaan breakdansen en dan, ja, dan bleef ik dat doen. Burn, ik vind dat zo tof omdat hier je kunt zo laat trainen als je wilt en ik vind het ook altijd toffer om in het donker te trainen. Dat geeft meer een underground feeling. En ook, er komen hier zoveel andere goede b-boys en je kunt er dan van leren ook. En je kunt alles delen met elkaar. Een van mijn favorieten van in België is Miracles, want dat is zo'n fantastisch geweldige flow heeft, vind ik. En ook zijn power moves zijn vet gaaf. En dan een van mijn andere helden is Monir vanuit Frankrijk, omdat hij ook zoveel power kan, maar dat is allemaal zo clean. Hij faalt bijna nooit, hij crasht nooit, alles is altijd clean. En soms dat je denkt van nu moet hij gaan crashen, dan blijft hij gewoon doorgaan. En Rocksride is er ook een, omdat hij natuurlijk zo origineel is.